Ben je er klaar voor, man? Jazeker. Ja? We zullen morgen rondje rennen. Dacht ik. Heb je getraind? Ja, zeker. We hebben van de week al een paar keer op Ledenbaas, de Piersbaas stien. Dus we zijn er helemaal klaar voor. Heeft u tips voor deze mensen? Nou, gewoon af en toe dit een beetje zo doen. Je hoeft hier geen 1 kilometer te lopen. Maar 100 meter, als je eens een keer de krant bij de brievenbus haalt of zo en door de tuin. Want dat is goed voor je cardio, voor de bloedsomloop, voor je hart. Heb je al koude voeten? Ja, nou, net de het sokken is koud. Ja. Nee, het zal nog wel veel kouder worden. Dus. Hartstikke getraind hier is. Ik heb net getraind, maar ik vind het wel, ik ben nooit veel. Ik dacht, dit is lekker zacht. Maar Ik was er maar 200 meter in. ja, maar goed, we zijn nog. Ja, ik moet een groep met je bijhouden, want ik ren achter. Ik ben net zo sportief, dus ik moet heen rennen. Oh, dat ben al wel zeer. Die eigenlijk wel boeten kent, hè? Hier kent. Maar ja, de ijszekerheid is hier iets hoger. En Jos Ramon wordt alweer een stuk minder, heeft al net bekend. Dus wat dat betreft denk ik een verstandige keuze om dat in T11 te baan. Heb je al koude voeten? Ik heb ook koude voeten, maar het valt me best mee. Het doet wel een beetje zeer, maar het is best te doen. Ik ken ook een paar rondjes. Nog een paar rondjes? Ja hoor. Ham nog een extra rondje hier? Ja, zeker. Nog een.